Troch te min politiemensen op stritten en lange onrietierden bij incidenten veroordeelt het politielezen platteland nevens de commissarissen stadig gewoon in een vrijsteert van crimineel. Ja, we hebben een aantal plekken in Nederland waar nauwelijks politie of geen politie aanwezig is, dat klopt. En op dit moment is het zo georganiseerd met de nationale politie dat de focus zo groot is op de grote steden, hoe begrijpelijk ook, want daar speelt waarachtig wel wat. Maar dat het platteland heeft leeggezogen en wij vinden dat de balans eruit is. De zware criminaliteit heeft het moeilijk in de grote steden. En het is daadwerkelijk zo dat ze dan het platteland optrekken, omdat daar gewoon minder overheid aanwezig is. De politie Noord-Nederland wil net van de camera reageren, maar komt wel met een verklaring op de reactie van de commissarissen. Daarin zei de politiechef Oscar Dros van de eenheid Noord-Nederland dat er hem net weer kent in de kritiek. Dat criminelen zich vooral zouden richten op het platteland om uit handen van politie en justitie te blijven, is een absolute misvatting. Ze komen ons daar zeker tegen. Maar natuurlijk herken ik ook dat wij iedere dag weer keuzes moeten maken en dat hierdoor zaken blijven liggen. En dat is geen goede zaak. Wat dat betreft zijn extra mensen meer dan welkom in mijn eenheid.